Op de redactie van Vrouw kwam de volgende stelling binnen. 59% van de vrouwen voelt zich slanker met een zongebruind lijf. In werkelijkheid lijkt iemand met een bruin tintje zo'n 3,5 kilo lichter. Bruin is nou eenmaal net als zwart kleed af. Als je bruin bent, dan voel je je lekker en dan ziet er goed uit, toch? Daar ben ik me helemaal mee eens. Het is misschien inderdaad door het bruine kleurtje dat je in de zon bent geweest, dat je je beter voelt, maar niet dat je daardoor lichter bent. Het is vaak mooier als je wat mooiere kleur hebt. Maar ja, ik verbrand heel snel, dus voor mij gaat het sowieso niet op. Ik voel me wel leuker, lekkerder. Toch? Frisser, maar slanker? Nee. Nee, ben ik niet mee eens. Nee. Want of je nou wit bent of bruin, het lichaam zit er toch, of niet? Ah ja, slank. Je ziet er niet slanker uit, maar je voelt je slanker, ja. Ook Nederlands succesvolste Olympische sporter ooit, Inge de Bruin, denkt dat vrouwen met een bruin kleurtje zich slanker voelen dan ze eigenlijk zijn. Ik denk wel dat het gevoelsmatig zo kan werken in de geest van de vrouw. Dat je daardoor slanker voelt. Vroeger was ik ook altijd van naar de zonnebank gaan. Dat was meer een soort van bijgeloof voor het zwemmen. Een lekker kleurtje hebben. En ik denk dat dat gewoon scheelt qua, ja, dat het inwerkt op je gevoel. En wat je dan uitstraalt qua geluk en dat soort dingen. Maar ik denk dat het zeker meespeelt. Het is gezichtsbedrog. Je ziet, alles staat wel wat leuker wat je aantrekt, maar daar is ook alles mee gezegd. Was mijn waarde, lag ik de hele dag erin. Heerlijk. Als de zon is, dan zit ik erin. Lekker. Goed, ik ben gek op de zon, alleen het is heel slecht voor je. Vroeger veel zon gehad, dus ik probeer het nu een beetje te minderen. Hè? Ja, en nu ga ik gewoon na 3 in de zon. Ik ga niet in de zon liggen om slanker te lijken, wel om een lekker kleurtje te creëren. Mits met een hoge factor. Ik was vroeger ook altijd van het smeren met alleen maar olie en dan was je knalrood als een kreeft en dan vervellen en dan was het weer af. En het is gewoon beter voor je huid ook. Een hoge factor, altijd standaard factor 30. En dan blijft en je kleur langer zitten en niet vervellen. Dus het is eigenlijk ideaal. Plus gezonder en tegen kanker ook. Ja. Ja, je hebt gelijk. Ik voel me hartstikke slank.